Zo zijn we langs het lijntje van Jochems gekomen, gaan de laatste bocht in. Met nog altijd Kimberly Swish. Een lengtevoorsprong. Guvo Greenwood en Jack Baldwin delen de tweede plaats. In vierde stelling aan de binnenzijde. Jack, vijfde aan de buitenzijde. Is dan Jannie van Tim. Icarus Ho wordt uitgeschakeld voor het onregelmatig draven. De paarden komen de bocht uit en zijn op weg in de laatste rechte lijn. 400 meter van huis. En nog altijd Kimberly Swish met de lijn. In Kimberly Swish anderhalve lengte voorsprong op Jack Baldwin. Aan de buitenzijde Guvo Greenwood. Daartussendoor komt Jack nu vrij. We zijn langs de intersectie van de banen gekomen. 150 meter nog te gaan. En er is nog altijd Kimberly Swish die leidt. Voor op de tweede plaats Jack Baldwin. Zo gaan we de laatste 100 meter nu in. Met nog altijd Kimberly Swish. Die gaat onaangevochten naar de zege. Kimberly Swish met Dennis Minima wint het hier. Op de tweede plaats is het aan de binnenzijde Jack Baldwin. En aan de buitenzijde Jack. Dames en heren, de uitslag van de zesde trainingsrit is officieel. Gewonnen door de zes Kimberly Swish. Kilometertijd, schitterende kilometertijd. Een fikse recordverbetering naar 1:14 rond. Tweede geplaatst, nummer 5, Jack Baldwin. Derde de 2, Jack. Vierde de 1, Jannie van Tim. En vijfde de 4, Pieter Wit. 6-5-2-1-4, officieel. Vijftig meter. 30 meter. Start gevallen met complimenten aan de starter en aan de deelnemers die op een mooie lijn vertrokken zijn. En Tom Kooijman, die gaat naar de start naar het front. Jack Baldwin neemt de leiding, maar de stalgenoot Kimberly Swish komt aflossen. Kimberly Swish neemt de leiding als we dan in de rechte lijn halverwege zijn. Voor op de tweede plaats Jack Baldwin. De derde plaats is voor Jack. Daarachter komt aan de buitenzijde Guvo Greenwood naar voren, dan Pieter Wit. En Pieter Wit wordt gevolgd door Jannie van Tim en laatst is Icarus O. En zo gaan we langs de rechter met een ronde te gaan. En is het aan de kop Kimberly Swish. Kimberly Swish, de dochter van Offshore Dream, heeft hier een lengtevoorsprong genomen. Op de tweede plaats de stalgenoot Jack Baldwin. Derde ligt Guvo Greenwood aan de buitenzijde van Jack. Daarachter volgt Jannie van Tim met aan de binnenzijde Pieter Wit. En zo ronden de paarden de bocht, gaan de 1000 meter paal voorbij. Op weg naar de overzijde van de baan nu hier in de Bezuidenhoutprijs. Met nog altijd Kimberly Swish aan de kop. Kimberly Swish, Guvo Greenwood in het tweede spoor, komt wat dichterbij. In derde positie ligt dan Jack Baldwin. Daarachter is het Jack, wordt gevolgd dan door de aan de buitenzijde opererende Jannie van Tim. Gevolgd door Pieter Wit en Icarus O sluit de rij. Zo zijn we langs het lijntje van Jochems gekomen, gaan de laatste bocht in. Met nog altijd Kimberly Swish. Een lengtevoorsprong. Guvo Greenwood en Jack Baldwin delen de tweede plaats. In vierde stelling aan de binnenzijde. Jack, vijfde aan de buitenzijde. Is dan Jannie van Tim. Icarus O wordt uitgeschakeld voor het onregelmatig draven. De paarden komen de bocht uit en zijn op weg in de laatste rechte lijn. 400 meter van huis. En nog altijd Kimberly Swish met de lijn. In Kimberly Swish anderhalve lengte voorsprong op Jack Baldwin. Aan de buitenzijde Guvo Greenwood. Daartussendoor komt Jack nu vrij. We zijn langs de intersectie van de banen gekomen. 150 meter nog te gaan. En er is nog altijd Kimberly Swish die leidt. Voor op de tweede plaats Jack Baldwin. Zo gaan we de laatste 100 meter nu in. Met nog altijd Kimberly Swish. Die gaat onaangevochten naar de zege. Kimberly Swish met Dennis Minima wint het hier. Op de tweede plaats is het aan de binnenzijde Jack Baldwin. En aan de buitenzijde Jack.